Leren breien. Wat heb je nodig om te breien? Je handen, breinaalden, zoals plastic breinaalden, ijzeren breinaalden of houten breinaalden, wol, bijvoorbeeld echte wol van een schaap, katoen, acryl, gemêleerd met verschillende kleurtjes of wol met kleine spiekeltjes, dat noemen we tweed. De opzetlus. Je bolletje wol ligt aan de linkerkant. Ik haal er een lang stuk draad van af. Zorg dat er aan de rechterkant genoeg draad ligt, want dit heb je later nog nodig. Leg de draden over elkaar in een lus. Leg de lus over de linkerkant van het draad, pak het draad op en trek hem aan. Steek nu de breinaald door de lus en trek beide draden aan. Nu heb je een opzetlus. Steken opzetten. Nu ga je steken opzetten, want hier kun je straks mee breien. Pak het rechte draad en sla deze om je duim en 2 vingers. Maak er een lus van. Steek de breinaald door de lus. Pak nu het linkerdraad van het bolletje wol en sla deze om de breinaald. Vervolgens haal je de lus van je rechte draad over de naald en trek deze aan. Nu heb je je eerste steek opgezet en begin je weer opnieuw. Je maakt een lus van je 2 vingers en je duim. Je steekt je naald er doorheen. Het linkerdraad sla je om de naald en de lus sla je over de naald en trek je aan. Je maakt een lus. Je steekt je naald er doorheen. Het linkerdraad sla je om de naald en de lus sla je over de naald en trek je aan. Dus je maakt een lus. De naald steek je er doorheen. Het linkerdraad sla je om de naald en de lus sla je over de naald en trek je aan. Je kunt het breiwerkje zo lang maken als je zelf wilt. Breien. Ik heb alvast een stukje vooruit gebreid. Om te breien heb je beide breinaalden nodig. Neem de breinaald met de steken in je rechterhand en de lege breinaald in je linkerhand. Het is handig om de breinaalden onder je armen te steken, ongeveer bij je oksels. Steek de lege breinaald van voren aan de onderkant door het lusje. Je slaat het draad van je bol wol om de lege naald. Je schuift het lusje er overheen. En je schuift nu de steek van de naald. Dit gaan we even herhalen. Dus je steekt je naald erin.
Je slaat het draad om de naald. Je haalt hem er doorheen en schuift de steek van de naald. Dus je steekt je naald erin. Je slaat het draad om de naald. Je haalt hem er doorheen en schuift de steek van de naald. Insteken. Omslaan. Doorhalen. Af laten gaan. Insteken. Omslaan. Doorhalen. Af laten gaan. Insteken. Omslaan. Doorhalen. Af laten gaan. Zeg mij maar na. Insteken. Omslaan. Doorhalen. Af laten gaan. En nu jullie. Oh, ik laat een steekje vallen en die zet ik er zo weer op. En zo komt je lapje eruit te zien. Afkanten. Als je klaar bent met het breilapje moet je hem afhechten. Officieel heet deze techniek afkanten. Om het breilapje af te hechten brei je eerst 2 steken. Vervolgens pak je de onderste steek en schuif deze over de bovenste steek van de naald. Nu heb je nog maar 1 steek op de breinaald zitten. Je breidt daarom 1 steek erbij. Je pakt weer de onderste steek en schuift deze over de bovenste van de naald. Je breidt weer 1 steek erbij. Pakt weer de onderste steek en schuift deze over de bovenste steek van de naald.
Na de laatste steek laat je hem nog even op de naald. Je knipt het draad los van de bol wol. Het is belangrijk dat je een lang stuk draad afknipt. Trek het draad iets aan zodat er een lus ontstaat. Haal het draad door de lus en trek deze aan. Nu is je lapje klaar.